ben je al klaar, ja? Ja, mooi. Goedemorgen. Ook goedemorgen. Ze komen van alle kanten aan. Mijn vrouw die dit gaat aanwijzen. Hè? Ja. Ik zie niet precies of ze mij moet aanwijzen. Nee. Maar ze zegt van stop. Ja. Dat was ook net een auto. Die is teruggekomen. Ja! Dank je! Ik ben klaar, ja? Ja, jij hè?